Sinterklaas is gisteren aangekomen in Venray. Het regende nog een hele poos in de middag, maar later scheen gelukkig weer de zon en werd de paraplupiet weer werkeloos. Het zal je maar gebeuren. Weken van voorbereiding en dan regent het. Ja, het is echt niet leuk. Ze werken niet mee voor de Zwarte Pieten. Sinterklaas had zich erop voorbereid en een extra Zwarte Piet meegenomen. Ja, er is een Piet die de paraplu voor mij draagt. Ik hoop niet dat het nodig is natuurlijk. En meestal geeft Venray wel goed weer. Maar als het zo is, dan hoop ik dat hij in de buurt is. Gelukkig hoeft de paraplupiet niet in actie te komen. Want korte tijd later werd het droog. Ja, gelukkig wel. Kijk, de pieten kunnen wel tegen regen natuurlijk. Maar ja, het is natuurlijk altijd leuker als het niet regent. Zeker op het plein, want dan kunnen alle kinderen ook genieten. Geen paraplu's, kunnen we het allemaal goed zien. Maar eerst moest de stoet nog bij het Raailand College vertrekken. Wat is hier te doen? Wat gaat hier zo meteen gebeuren? Dan komt Sinterklaas. Oeh, helemaal alleen? Nee, Met wie nog meer? Zwarte Pieten en Amerigo. Natuurlijk is het paard van Sinterklaas er ook bij. Voorafgegaan door MMSK Petrusbande, een heleboel fietspieten en Harmonie Euterpe. Hier beneden is het droog, daarboven ook? Ja hoor, hier is het ook droog. Goed zo. Vertel eens even, wat is hier te doen? Sinterklaas en Pieten. Heb jij ze al gezien? Wat hè? Heb jij ze al gezien? Nee. Jij staat zo hard te zwaaien, wie komt eraan? Sinterklaas. Kun jij hem al zien? Ja. Ja, daar komt hij aan, al voor de 124ste keer. En volgend jaar dan? Heel groot feest, 125ste keer. Dat wordt groot uitpakken. Nog groter dan nu? Nog veel groter. Maar dan kan het plein het helemaal niet aan. Heb je daar bijzondere dingen achter de hand? We denken aan een hele grote stoet, een ander plein, heel groot feest. Gewoon van intocht tot en met 5 december. En dat is lang. Maar er zullen nog veel sponsoren zich moeten melden, want steun van de gemeente voor het jubileumfeest is nog lang niet zeker. Dit in tegenstelling tot de Sint, die maar aan het uitdelen blijft. Nou, Sinterklaas heeft denk ik een geheime geldbron, want wij als gemeente zien echt de bodem van onze portemonnee elke dag. Dus wij moeten iedere cent omdraaien. Bij ons is het dus niet zo royaal. Is dat geld nu allemaal in het gemeentehuis verdwenen? Nee, we hebben het gemeentehuis gebouwd zoals het moest, sober en doelmatig. Dus niet duurder als het echt nodig was. En het was ook wel hoog tijd dat het vernieuwd werd. Maar het is waar, het heeft wel heel veel geld gekost. Zit er nog iets in de zak voor het komend jaar dan? Ja hoor, het geld wat echt nodig is, dat hebben we wel. Dus de mensen en ook de kinderen hoeven wat dat betreft niet wanhopig te worden. En dat is een hele geruststelling voor de inwoners van onze gemeente. Het 12-jarige pianotalent Rangel Silajev uit Venray heeft een nieuwe vleugel nodig. Om dit te kunnen bekostigen, zoeken zijn ouders sponsoren. Rangel is op zoek naar een nieuwe vleugel omdat hij nu spierkrampen in zijn handen krijgt bij het oefenen. Op verzoek van professionele muzici en docenten besloten de ouders om op zoek te gaan naar een Steinway. Steinway vraagt om bijzondere speciale techniek. Rangel wil heel graag die techniek leren. Hij heeft al masterclasslessen daarvoor gehad. En in de meeste concertzalen speelt hij op Steinway-vleugels. Wij hebben met specialisten eigenlijk samen bedacht dat voor hem de beste vleugel Steinway-vleugel is. Een echt jonge vleugel, die jonge geluiden maakt, die eigenlijk Rangel kans geeft om op moderne manier klassieke muziek te spelen. Maar een nieuwe vleugel aanschaffen is erg duur. Zelfs wanneer de familie in een tweedehands vleugel wil investeren, moeten zij toch €55.000 bij elkaar weten te krijgen. Dit kunnen zij niet alleen. Ik wil aandacht van onze lokale ondernemers die eventueel willen mee investeren in Steinway vleugel. Natuurlijk ga ik heel veel terug doen.
Wij krijgen binnenkort onze kleine concertzaal geopend en Rangel zal daar exclusieve thuisconcerten geven. Daar kunnen ondernemers gewoon bordjes plaatsen voor goed. Dus als ondernemers nu investeren, want dat is voor ons echt acuut nodig, dan kunnen ze al voor goed die bordje plaatsen bij ons in concertzaal. Rangel is erg succesvol. 2 december doet Rangel zelfs mee aan de meesterproef in Rotterdam. Daarnaast heeft hij dit jaar meerdere prijzen gewonnen. Om succesvol te blijven is het wel belangrijk dat Rangel zijn goede techniek kan blijven oefenen. En die techniek vraagt om juist instrument. Ons instrument is goed, maar die is veel te zwaar voor kind. En zeker voor Rangel die heel veel virtuose stukken per dag moet spelen. Je speelt minimaal 2,5 uur per dag en natuurlijk na iedere half uur krijgt je een soort kram. Wat kan spierziekte veroorzaken en daardoor is jonge professionele vleugel acuut nodig. Vuurwerk. Het mag 31 december eigenlijk pas worden afgestoken. Toch zijn er al enige tijd de nodige problemen rondom verboden vuurwerk. Op internet verschijnen elke dag al nieuwsberichten over het afsteken of bezit van verboden vuurwerk. Ook in Venray zijn er al problemen met vuurwerk. De politie krijgt de afgelopen maand al verschillende meldingen binnen. Afgelopen week zijn er een paar jongeren die hebben aangehouden met illegale vuurwerk, verboden vuurwerk. De Cobra 6, toch een heel zwaar iets wat bijna zoiets is als een handgranaat. Dus kun je je voorstellen wat voor vuurwerk dat is. En die jongere had er enkele op zak. Nou, ik denk dat hij nog een appeltje schil heeft met justitie. Binnen de vuurwerkhandel zijn er altijd enkele trends. Dit jaar lijken grote knallen erg in trek. Populair zijn dit jaar bij de jeugd vooral de nitraten. Dat is het vuurwerk wat verschrikkelijk hard knalt. Van de oude categorie, de rotjes, hebben we eigenlijk momenteel heel weinig last. Maar het gaat voornamelijk om de nitraten en de strijkers. Social media zoals Facebook en YouTube hebben een grote invloed op de vuurwerkhandel. Via internet wordt het vuurwerk extra aantrekkelijk gemaakt voor de jongeren. De jongens voornamelijk jongens zien het vuurwerk op internet, op YouTube. En zij willen dat ook. Dus het wordt besteld via internet en het komt vanuit het buitenland, komt dat in Nederland. En dit vuurwerk vanuit het buitenland is verboden. De politie doet er dan ook alles aan om mensen op te sporen die verboden vuurwerk in het bezit hebben. Hier kunnen zij de hulp van burgers ook bij gebruiken. Nou, ze kunnen in ieder geval, en dat is ook zaak voor ons, het is wel prettig als wij meldingen krijgen waar en wanneer dat vuurwerk afgestoken wordt. Uiteraard horen we dat zelf ook en participeren we daar ook op. Melding doen dus, dat is het eerste. Ouders vind ik daar ook een hele verantwoording in hebben. Weet waar je kind mee bezig is. Als het nu al met vuurwerk bezig is, ja, dan gaat het toch om verboden vuurwerk. Legaal vuurwerk is pas de laatste 3 dagen van het jaar dat we dat kunnen kopen. De straffen die voor het bezit of afsteken van verboden vuurwerk staan, zijn fors. Dit loopt van €100 tot veel hogere bedragen. Ook celstraffen worden niet geschuwd. De politie waarschuwt dan ook en heeft een duidelijke boodschap voor mensen die vuurwerk willen afsteken. Mijn advies is, hou het op het legale vuurwerk en ga niet via de social media andere ontdekkingen proberen te doen met het verboden illegale vuurwerk. De wereld vergaat over precies een maand. Althans, als we de Maya's moeten geloven. Zij hebben voorspeld dat op vrijdag 21 december 2012 een eind aan ons menselijk leven komt. Het PLMA-journaal was benieuwd naar wat u gaat doen deze laatste maand en ging de straat op. Volgens de Maya-kalender vergaat over precies een maand de wereld. Wat gaat u doen? Volgens welke kalender? De Maya's. De Maya's kalenders? Oh, dat zijn volksstammen in Afrika of zo, geloof ik, hè? Ik ben blij dat jij het vertelt. Ik heb geen idee, nee. U wist het niet? Nee, doe ik ook niet aan mee. Stel dat het zo zou zijn, wat zou u dan nog een laatste maand gaan doen? Wat ben ik nou aan het doen? Winkelen? Wat ik de laatste maand ga doen? Ik zou het echt niet weten. Ik denk, gewoon leven zoals ik altijd leef. Gewoon, ik wacht het gewoon af. Ja, ik geloof er niet in, dus ik hoef niks pers aan te doen. Nee. Gewoon mijn leven vieren en goed Kerstmis vieren daarna. Misschien dat ik die dag eraan denk, maar verder gewoon
Ik weet ook niet op welke dag het valt trouwens, 21 december. Vrijdag. Vrijdag. Gewoon een vrijdag zoals elke vrijdag. Genieten. Ja, meer kan je niet doen, hè. Gewoon maken wat er van te maken valt. Voor de rest weet ik het ook niet. Nee. Gelooft u erin? Ik niet, nee. We blijven gewoon rustig doorademen. Als je raketten, net zoals in Libanon en in Israël en zo. Oh, wat ga ik doen, hè? Ik ga ervan genieten, hè. Veel, vooral mooie dames uitnodigen op de boerderij, weet je wel. Ik woon helemaal alleen tussen de bossen, met paarden en zo. En dan bel ik wel eens af en toe een leuke escortdame en zo, hè. En dat ga ik dan veel meer doen als over een maand. Dan bel ik die om de anderste dag, hè. Nou moet ik een beetje aan mijn banksaldo denken. Maar als die dan zou vergaan over een maand, dan hoef ik daar niet meer bezorgd over te zijn, hè.